Erve Kots. In het museum achter elk vuurwerp de vuurrolders zien. Aanrakers echt. Een wessen veulen als een blasse schimmen op de wand. Dwijsten door de tiet. Later in de harbargen hoe zat eten aan spekpannenkoken en herinnering. Met de poelen boksenbier tegen een dorst naar vroeg. Ik wil beginnen met een paar gedichten van Riek Krozenbrink-Naves, van mijn vrouw dus. Het eerste is Geleuven. Wie veurspoot, neet denken aan danken. Wal denken aan bijten, bij tegenslag. En een tweede. God. God. Lut de zonne schijnen, de monen waken, de sterren fonkelen. God lut de mensen leven, de dieren bestaan, de planten groeien. God lut de aarde buffen, de zeegolven, de dampkring breuien. God lut de mensen moorden, de dieren roven, de planten reuien. God lut alles toe, kwaad en goed. Ik vraag me nu, waar moet ik in geloven? En dan over de dodenherdenking, een gedicht. 2 minuten. Wie herdenkt de doden van een oorlog? En wie blijft gedenken, elk jaar? 2 minuten, dan gaan wij weer. Nou hoor, gisteren dacht ik nog, wat heb ze het goede donen van het jaar, zo lange, en ze bent nog mooi, de begonia's. Maar dat heeft het langste duurd, vanmorgen is alles wat, vorst aan de grond heet dat. Herfst, nog steeds in mijn bloemenhof de rozen. Lieke en recht, alleen. Het is of ze zeggen wil, ik ga nu weg, maar ik kom er weer, eet de hok. Schaatserien. Zwierend over het ijs, heerlijk vrij, alleen, met de kriebels in de benen. Zwierend over het ijs, heerlijk vrij, met zijn tween. Het beste in het leven zijn. Zwierend of het is, heerlijk vrij, in de lange riegen kameraadschap krijgen. Zwierend of het is, heerlijk vrij, met z'n allen, lachen opstaan na het vallen. Verbij. Rondlopen op Museum Frederiks is dwijsten door de verloren tijd. Door dingen kieken die niet meer zeet. Praten met lui die er niet meer bunt. Op delen lusten naar geluiden die nergens meer huurt. En roeken wat er niet meer is. Luk later loop ik over de bruggen naar vandaag. En rie in een computergestuurde auto op Hoezan. Mijzelf voorbij. Lesten harst. Nog eenmaal kon het groene blad zijn kleuren in rood en broen. Nog eenmaal de afbraakkeuren in hof en toen. Nog eenmaal. Nog eenmaal in lichte nachten kranen overvliegen huren.
De zwaluws gingen al. Ik sloot de deuren van het perenstal. Nog ene mol. Dat dit meer reukloos moest gebeuren. Op ene mol. Maar de wald geen deur. Lut zich niet sturen. Hult geen moment den oeim in. Geen ene mol. Nog ene mol moet ze mij vuren. De peren nikt. Het kraker leer zou hoogste kunnen huren. Zo is beschikt. Nog ene mol. Wat kan je witters nog gebeuren?